Binnenkort gaat er weer een stuk van de buitenring open. Dit gedeelte van de weg lag al een tijdje klaar, maar kon nog niet in gebruik genomen worden, omdat er eerst een manege verplaatst moest worden. We staan hier op de Mijnsteenberg in Brunsum. Marco, we staan hier op een nieuw stukje buitenring dat binnenkort in gebruik genomen gaat worden. Kun je daar iets over vertellen? Ja, dat klopt. We staan hier boven op de Rimburgerweg. Ik kan het misschien beter op de kaart even aanwijzen. We staan nu hier tussen Brunsum en Landgraaf in. En wat we gaan doen is dat we het stukje tussen de Brunsumerheide en de weg naar Schinveld, dat we dat nu ook open gaan stellen. In 2 richtingen. En dan kunnen de mensen dus zowel van Avantis als naar Brunsum Noord rijden, want dat stukje was al open, als in de retourbeweging. En dat kan allemaal strakjes vanaf 2 november, zonder beperkende maatregelen. Dus daar waar we eerder wegdelen maar 1 rijstrook hebben opengezet vanwege stikstof en soms wat snelheidsbeperkingen hebben gehad, dat gaat er allemaal vanaf. Dus dan kun je in 1 vloeiende beweging over de buitenring rijden. En dan zie ik hier dit blauwe gedeelte. Dat wordt ook opengesteld, toch? Ja, dat klopt. Dat wordt ook opengesteld, maar alleen in de richting van de aansluiting Nut. Wat we daar gaan doen is dat we de weg dus openstellen in de richting Nut. Niet in de retourbeweging, want dat levert te veel problemen op de A76, waar het nu al soms problematisch is vanwege de werkzaamheden die we daar uitvoeren. Dus je kunt straks van Brunsum naar Nut rijden. Maar we denken wel dat dat tot, met name in de spitsperiode, tot problemen kan leiden. Dus we gaan kijken hoe zich dat verder ontwikkelt. Dat doen we ongeveer een maandje, dat monitoren we goed. Op het moment dat we merken dat er te veel problemen ontstaan, met name op het onderliggend wegennet, dan moeten we misschien wat aanpassingen doen om dat verkeer daar beter te laten doorstromen. En in het allerergste geval kan het zijn dat we dat weggedeelte toch weer dicht gaan zetten, omdat het gewoon te veel problemen oplevert. Waarom doen we het dan wel? Nou, we verwachten wat filevorming op de buitenring. Dat kan allemaal niet zo'n kwaad. En vooral in de spitsperiode zal dat gebeuren. Maar ja, de rest van de dag kun je dan wel heel mooi vanaf helemaal Kerkrade helemaal doorrijden tot de Nut. En dat willen we de mensen natuurlijk niet ontzeggen. Ja, 2 november gaan dus die wegen in gebruik. Maar dit stuk weg ligt er toch al veel langer? Ja, dat klopt. Maar doordat we een buitenring bouwen die 2 keer 2 rijstroken is en daardoor meer verkeer aantrekt dan in het oude situatie. Dat meer verkeer betekent meer stikstof. En we hebben ook een manege liggen die stikstof produceert. En dat bij elkaar opgeteld, dat was te veel. En dus is de manege, die wordt nu verplaatst, zodat de buitenring gewoon open kan gesteld worden. En na 55 jaar moet jullie vereniging verhuizen. Wat betekent dat voor jullie? Ja, dat betekent heel veel. Dus toen we dat in 2012 eigenlijk in de gaten kregen, hebben we een project gestart samen met Stichting Ruitersport Brunsumerheide en de provincie om een nieuwe locatie te vinden voor de manege. Zodat we de ruitersport voor onze 300 leden, waarvan 2/3 jeugdleden, wel kunnen voortzetten. En hoe komt die nieuwe locatie eruit te zien? Ja, de nieuwe locatie wordt mooi. Het wordt wel iets kleiner dan de huidige locatie. Focus zal zijn op paardenwelzijn, dat wordt steeds belangrijker, en op de recreatiesport. En je zegt paardenwelzijn, kun je daar iets meer over vertellen? Ja, we krijgen daar 25 ruime stallen met uitloopperk aan de stal. Weidegang zal erbij zijn. En voor de overige paarden wordt er een paardenstelsel door de natuur gemaakt, zodat de natuur niet beschadigd wordt, maar de paarden wel kunnen genieten van maximaal paardenwelzijn door 24 uur per dag buiten te staan. Hoeveel paarden staan hier eigenlijk? Ondertussen staan er nog 40. Er stonden er voorheen 60. Ondertussen zijn nog 40 paarden over, waarvan 20 manegepaarden en 20 pensionpaarden. En wat is het verschil tussen die twee? Pensionpaarden, dat zijn paarden van klanten, die worden hier gestald en die worden door ons verzorgd. En manegepaarden, dat zijn paarden van mezelf, daar worden de lessen op gegeven. Dus ze kunnen mensen van buitenaf op onze paarden les krijgen. En zowel de pension als de manegepaarden, die worden dus verhuisd. Hoe gaat dat in zijn werk? De manegepaarden die gaan na de Hubertusrit gaan ze naar de nieuwe locatie. Die krijgen daar zolang hun onderkomen. De pensionpaarden die hebben zolang een tijdelijke locatie waar ze terecht kunnen. Maar die komen daarna dus wel weer terug? Ik hoop dat die op den duur weer naar de nieuwe locatie komen, ja. En wat betekent de paardensport hier voor de jeugd in de omgeving? Voor de jeugd is het hier heel belangrijk. We hebben hier natuurlijk ook volwassenen, maar ik denk een 80% is jeugd. En het is vooral heel belangrijk dat die ook op de nieuwe locatie een plekje vinden. Er is niks mooiers dan op de hei lekker buiten te rijden of lekker bezig te zijn met de paarden hier, sportief bezig te zijn. Dus we proberen dat wel te behouden. Voor meer informatie over de nieuwe manege of over de buitenring, kijkt u op onze website.
Tot de volgende keer.